De buurtkamer in Damwoudt is officieel openen. En dat wie een tegenslagen moon voor de beziekers. Mooi, gezellig. Wat muziek erbij, ja, ik vind het gezellig. Ik vind het hartstikke leuk en vooral de opkomst is bijzonder. In de regio zitten er al meerdere buurtkamers. Maar ook in Damwoudt is er verlet van meer contact. We hebben signaal gekregen vanuit de organisaties dat het mooi zou zijn een plek voor ontmoeting te hebben. De wethouder had het van de Monikkel zijn, een plek voor verbinding. En die hopen we eerst van Damwoudt te wijzen. De buurtkamer is al even open en wordt mij een soort willen bezocht. Gezellig. Contact, sociaal contact. Er ben gewoon zitten de diamond painting, er ben gewoon lekker koffie, maar zelf weten. Maar ik zit altijd een zakbreidje. Ik ben alleen, ik ben weduwnaar. Andere mensen ontmoeten vind ik erg leuk. En ik kan dan mijn Friese taal een beetje oefenen. Mensen die hebben heel nog geen netwerk, mensen die hebben gewoon gezin. Maar die zeggen, nou, ik wil wel graag orencontacten hebben. Dus Els en Ian is van harte welkom.